Rijn Koolwijk, dat was even schrikken gisteravond. Nou ja, schrikken. Ik bedoel, het is duidelijk dat we niet ons eigen spel hebben gespeeld. En ja, dan kan dat gebeuren. Welke emotie overheerst er nu na een nachtje slapen? Nou, emotie? Nou, helemaal. Ik denk dat we het gewoon in eigen hand hebben. En dat we het hier thuis gewoon moeten beslissen. Ja, de wereld kan er heel anders uitzien. Jullie stonden op een gegeven moment met 3-1 achter. Als je op die manier de wedstrijd beëindigt, dan hadden de gezichten wat anders gestaan. Gelukkig kom je in die slotfase dan tot 3-3. Hoe zie je het perspectief nu voor die tweede wedstrijd? Nou, ik bedoel, 3-1 en 3-3 is natuurlijk wel een groot verschil. En ja, nu, zoals ik al zei, we hebben het allemaal in eigen hand. We moeten hier gewoon winnen. De punten hier houden en dan op naar de volgende wedstrijd. Maar laten we eerst maar hier proberen om gewoon goed voetbal te spelen. Ons eigen spel te spelen, dat hebben we gisteren niet gedaan. En dan moet het helemaal goed komen, daar heb ik er vertrouwen in. Hoe kan dat, denk je, dat Excelsior dat de afgelopen weken zo goed speelde en zulke goede resultaten neerzette, ja, gisteren eigenlijk geen schim van zichzelf was? Ja, hoe dat komt. Ik denk dat we gewoon meer met hun spel mee zijn gegaan. En ja, het veld maakten we heel groot. En ja, het was meer zeg maar strijdvoetbal en daar gingen we mee. En we speelden niet ons eigen spel met positiespel en dat soort dingen. Dus ja, dat maakte het moeilijk voor ons. Was er ook bij jullie een beetje dat besef van als het misgaat, dan is het afgelopen? Was er iets van angst? Ja, dat is moeilijk te zeggen. Misschien sloopt het wel een beetje erin, maar ik denk dat het moeilijk te zeggen is. Ik bedoel, ja, het was duidelijk dat we niet in ons goede doen waren. En dat we nu moeten laten zien dat we het wel gewoon goed kunnen doen. Jullie waren vol zelfvertrouwen. Heeft dat zelfvertrouwen een knauw gekregen? Nee, dat helemaal niet. Ik bedoel, we hebben het hele seizoen al zelfvertrouwen. We hebben ook een aantal wedstrijden verloren in het seizoen. En toen hadden we ook nog gewoon zelfvertrouwen. Dus dat is er nog steeds. Als je het naar de Europese maatstaven bekijkt, dan is dit een hele gunstige uitslag. Ja, nogmaals, thuis tegen Den Bosch hebben jullie het volledig in eigen hand. Klopt, helemaal in eigen hand. En ook nog steeds dat vertrouwen dat jullie ondanks die lastige wedstrijd Den Bosch moeten verslaan. Dat zeker, sowieso. Heb je even gevreesd dat het mis kon gaan gisteravond? Nou, gevreesd. Ik bedoel, je komt 3-1 achter en dan denk je wel van ja, dan krijg je nog wel een paar kleine kansjes, mogelijkheden op 4-1. En dan, ja, dan denk je achteraf wel van ja, stel dat we die 4-1 hadden gemaakt, dan had het heel anders uitgezien. Maar gelukkig kwam Tim erin en scoorde hij 2 keer voor ons. Kijk je na gisteravond ook anders aan tegen Den Bosch? Want het was de nummer 8 van de Jupiler League. Kijk je toch anders aan tegen ze nu? Nee, helemaal niet. Gewoon hetzelfde. Ik bedoel, we hebben ze zeker niet onderschat. Alleen het liep gewoon niet.